organiseren eigenlijk altijd evenementen. Jullie doen koekjes bakken. Heel wat anders dan wat ik normaal doe. Toen werd e-sport simracen zichtbaar. Volgens mij zijn wij nog nooit van het gas afgegaan. Pitlimit erop en dan kunnen we vol gas. Ik zou het niet anders weten en ik zou het niet anders willen. Uiteindelijk blijven we gewoon staan, in wat voor vorm dan ook. Hartelijk welkom. Ontzettend fijn dat u kijkt naar deze bijzondere editie van de Rabo Topclub. Natuurlijk een zeer gewaardeerd jaarlijks feestje, georganiseerd door de Rabobank. En vooral bedoeld om te ontmoeten en elkaar te inspireren. Maar die ontmoeting zit er dit jaar live natuurlijk niet in. Dus we doen hem online, maar inspireren, dat gaan we zeker doen. Dat doen we met interessante reportages, bijzonder Limburgs muzikaal talent en vooral hele bijzondere gasten hier aan tafel. Voorstellen Pascal van der Meulen, hartelijk welkom. Rabobank Limburg, ja, een hele andere formule dit jaar. Het is online, niet live ontmoeten. Terwijl dat feestje van jullie, dat jaarlijks is, toch echt altijd een heel bijzonder feestje is. Ja, Vivian, bijzonder jammer dat we dit jaar op deze, niet meer in de fysieke omgeving kunnen doen. Vorig jaar, 20 januari, ik herinner me nog goed, stonden we in het Vrijthof, stond ik op het podium. En vertelde ik dat we de traditie ook dit jaar in 2021 zouden voortzetten. En ik zei dan ook bij dat we het in Sittard zouden doen. En dat leverde wat rumoer in de zaal op, omdat er een aantal ondernemers uit Maastricht aanwezig was. Maar ik denk dat nu iedereen heel erg blij was geweest als we het vanavond in Sittard hadden kunnen doen. Ja, zeker. Maar dit is een hele mooie format, denk ik, een hele nieuwe, andere manier om toch een stukje de traditie voor te zetten. Ja, elkaar live ontmoeten. Dat doen we met jou. We kijken vooral ook een beetje naar wat jij verwacht voor de toekomst. Hoe het met de ondernemers in Zuid-Limburg is. Of dat anders is dan in de rest van Nederland. En hoe jij een beetje kijkt naar met die economische blik voor de toekomst. Maar nog een bijzondere gast aan tafel. Ontzettend bijzonder dat je er bent. Robert Doornbos, oud Formule 1-coureur. Ook Formule 1-analyst. Met hoeveel snelheid kom je dan richting Limburg gereden? Ja, ik ben er nog niet verleerd. Ik heb een uurtje vanuit Amsterdam hier naartoe gereden. Dus, dus dat ging goed. Over dat de flitspalen uitstonden. Ja, lokaal onweer noem ik dat. Ja. Oh, is dat zo? Ja, bijzonder dat jij vandaag bij ons bent. Je bent ondernemer, topsporter, oud Formule 1-coureur. Welke rol past jou eigenlijk het best? Nou ja, het liefst zie ik mezelf natuurlijk als topsporter, want dat was een van de mooiste momenten in mijn leven tot op heden, dat je van je hobby je beroep hebt kunnen maken. Als klein jongetje droomde ik van Formule 1 en heb ik heel die autosportladder doorlopen en op mijn 21ste debuteerde ik in de koningsklasse. En dat was, zoals ik zei, een droom die uitkwam. En de spin-off daarna is natuurlijk nu het succes van Max Verstappen bij Red Bull Racing. Zat het er al echt als kind in, die jongensdroom? Want eigenlijk, volgens mij was je eerst bedoeld om de tennisbaan op te gaan. Ja, ik heb echt alle sporten geprobeerd. En op een gegeven moment kreeg ik het racevirus te pakken. Mijn vader had een bedrijf in grootgrondmachines, bulldozers, kranen. Dus de stroom wel benzine door de familie, door de aderen. En als klein jongetje, ik reed op mijn 14e al in een auto op zijn terrein. Leerde ik al driften. En droomde je van de Formule 1. Je keek het op tv, maar het leek echt te ver van je bedshow. Totdat je erin ging verdiepen dat er een hele autosportladder naar de top is. En toen zijn we ervoor gegaan. Dus mede dankzij mijn vader heb ik dat mogelijk kunnen maken. En daarna was de carrière voorbij. Daar ben ik gelijk die ondernemerswereld ingegaan. En dat zit ook wel echt in de familie. En ik zie, voor mezelf heb ik ontdekt dat er heel veel haakjes zijn met de Formule 1-wereld. Die ik ken vanuit de cockpit, maar ook van achter de schermen. Dus dat, met het ondernemerschap? Ja, het ondernemerschap. Ja, dat is, weet je, de standaard kernwoorden als discipline en focus en commitment, die geloven we allemaal. Ik denk dat elke ondernemer die wel heeft, dat hij 's ochtends zijn wekker zet en weet waarom hij het doet. Maar tegelijkertijd heb ik gewerkt in een Formule 1-team met 900 man om je heen. Iedereen heeft een functie en het is ook een manier om het beste uit elkaar te halen. En dat heb ik omgezet ook naar zakelijke successen. We gaan het er dadelijk over hebben. Je hebt ook een bijzonder stuur bij je, dat gaan we ook straks uitleggen. Maar het is het stuur van Max, hè? Het is het stuur van Max. Ja, zeker. Een van de, inderdaad. En dit is van afgelopen seizoen. Natuurlijk, Max rijdt bij Red Bull Racing, het team waar ik ook heb mogen rijden. Ik heb ook heel lang bij hun onder de vleugels gezeten. Dus dat was een cadeautje vanuit het team om ook tijdens mijn lezingen en presentaties dit gedeelte met jullie te delen. Ja, leuk. Gaan we zeker naar kijken. Het ziet er heel indrukwekkend uit. Ik raak nu al in de stress als ik er naar kijk. Ja. Maar goed, dat zal mij liggen. Ben jij, Pascal, een Formule 1-liefhebber?
Ja, geworden de laatste tijd. Door de successen van Max, dan ga je daar meer in verdiepen. Beginnen ze al te kriebelen, hè? Beginnen te kriebelen. En het is toch wel mooi dat zo iemand al van kinds af aan die droom heeft en uiteindelijk in die wereldtop terechtkomt. Ja, en dan Limburgs bloed, dat voelen we dan toch allemaal een beetje. Dan wordt het opeens allemaal een beetje van ons. Er was nog even een gevecht of het nou een Belg vanuit Nederland was, maar uiteindelijk is het toch van Nederland. Als je de documentaire hebt gekeken van Max Verstappen, dat was een uniek kijkje achter de schermen hoe de familie en met name zijn vader natuurlijk all-in zijn gegaan, om het zo maar te zeggen. Die hadden echt maar één doel, één missie. En best wel hoog risico. Maar ja, en dat is die autosport. Ja, de Formule 1 wereldkampioen worden. Dus. Maar jij bent ook natuurlijk niet onbemind en onbekend. Laten we even kijken voor iemand die onder een steen heeft gelegen en niet weet wie jij bent, Robert. Kleine compilatie. Kijk mee. Oops, that's Robert Turnbull. Right over the top of the pole position man, Imani Judas. Ben je blij dat je nou toch maar een derde stoeltje gekregen? Nou inderdaad, we waren bezig met een ander stoeltje om te racen. Dat is natuurlijk het liefste wat je doet. Er waren veel ups en downs en uiteindelijk maakt het je alleen maar sterker. We've had a lot of smoke coming out of the engine. Both his brakes are on fire. Robert, wat doet dat met je? Als je het ziet, ben je dan trots? Is het weemoed? Is het, wat voel je het meest? Nou, met name het geluid van die motoren kregen we wel kippenvel van. Oh, niet van die fan die aan het einde aan het gillen was, maar meer de V10-motoren. Ik heb natuurlijk een bijzonder tijdperk meegemaakt in Formule 1. De ontwikkeling van de motoren is een onderdeel van Formule 1. Hè. Alle autofabrikanten zitten in die sport om te innoveren. Dus alles wat ze in Formule 1 ontwikkelen, dat zijpelt weer naar beneden naar de automobielindustrie. De auto's die... Is dat ook echt de functie van de Formule 1? De snelheid van ontwikkelen op motoren en dat daar op die baan testen om het vervolgens in de markt te zetten? Ja, daar is het ooit wel door ontstaan inderdaad. Ja. 70 jaar geleden is het begonnen, de Formule 1. En dat is uitgegroeid tot na het WK voetbal en de Olympische Spelen de best bekeken sport op aarde. Er kijken 200 miljoen mensen wereldwijd. Dus voor een merk à la Red Bull, wat geen autofabrikant is, prachtig platform om jezelf goed in de picture te zetten. Maar voor automobielfabrikanten, denk aan Mercedes, Renault, Ferrari, noem maar op. Dat is echt een innovatieplatform, wat natuurlijk ook ontstaan is met passie voor de sport en de snelheid. Maar inderdaad, alles wat ze ontwikkelen daar is terug te vinden op onze auto's. Ook wel een kostbare innovatieplatform, niet? Heel kostbaar. Een top Formule 1 team opereert met ongeveer 350 miljoen euro budget ieder jaar opnieuw. En daar moeten ze ook hun targets en doelen mee halen. Dus er zijn echt wel parallellen te maken naar het ondernemerschap. Hè, wat grote bedrijven ook hebben. Investeren, maar daar willen ze ook wat voor terug. Voel jij die ook, Pascal? Die parallellen tussen die autosport en het ondernemerschap? Ja, ik denk zeker dat autosport is topsport. En ondernemen, ik ken een aantal ondernemers en dat is ook topsport. Elke dag bezig zijn, elke dag beter worden. Het uiterste uit jezelf halen, met je team. Dus er zitten heel veel parallellen in, ja. En ze zeggen ook wel eens over de topsporten, daar is het ook meedogenloos. Als je niet mee kunt of geen goede dag hebt, dan lig je er ook zo uit. Jij zegt net, ondernemerschap is topsport. Is ondernemerschap dan ook meedogenloos? Ja, ik denk uiteindelijk dat je de wind in de zeilen kan hebben, maar ook je af en toe flinke tegenwind kan hebben. En dat is een van de tijden die we nu meemaken. En dan is ondernemerschap ook meedogenloos. Ja. Ja, misschien inderdaad, 2020 is wel zo'n jaar geworden, ergens halverwege maart, dat we met z'n allen dachten, wat gebeurt ons? Ik denk dat het soms ook wel eens voelde dat we in een soort als een konijntje in de koplampen van een auto keken en totaal verlamd waren. Terwijl misschien als we een stapje naar links of naar rechts snel hadden gedaan, dat het beter was geworden. Maar die verlamming zo, die eerste 3 weken, heb jij die ook gevoeld? En jij, Robert, hebben jullie die verlamming gevoeld van, wat gebeurt ons nu? Ja, de wereld stond stil, hè. Tenminste, dat merkte ik voor mezelf. Normaal had ik er een redelijk drukke agenda en een aantal avonden in de week weg. En dan plotseling staat de wereld stil en wordt alles uit je agenda geveegd. En zit iedereen elkaar
toen zeker in die periode, als je niet oppast, ook nog in de put te praten. Ja. Oh jee, de wereld vergaat. En ja, dan krijg je dat verhaal van dat in die koplampen staren, als je niet oppast. Met name lastig is denk ik is de onzekerheid. Hè? Dus er zijn natuurlijk ook winnaars in de coronatijd. Hè? Bedrijven die echt floreren. Denk aan webshops en online. Maar er zijn ook absoluut verliezers in de horeca. You name it eigenlijk. Hè? Mensen die dus echt het contact nodig hebben. En een ondernemer, dat neem ik ook al mee in mijn presentaties van Formule 1 naar het ondernemerschap, wat ik zelf ook heb gedaan. Op een gegeven moment is het van hoeveel risico wil je nemen om je doel te behalen. Dus het risico nemen hoort wel bij een ondernemer. Daar krijg je ook de kick van een deal. Maar nu, voor heel veel ondernemers is het, ze kunnen niet eens risico nemen, want het is uitzichtloos. Ze weten niet waar ze aan toe zijn. En ja, je kan zeggen, moet je creatief zijn. Maar ja, hoe creatief moet je zijn als je het niet open mag met de winkel? Ja, het is natuurlijk ook makkelijk gezegd om altijd maar met z'n allen te roepen als ondernemer heb je ervoor gekozen. En dus moet je heel creatief zijn en je moet risico nemen. Maar ergens ligt er een grens aan creativiteit en risico nemen, niet? Helemaal eens. En dat nekt sommige ondernemers denk ik wel heel erg nu. En nogmaals, uitzichtloos. Hè? Dus als jij bijvoorbeeld de horecabranche of een goede vriend van mij zit in het toerisme, die bezit een aantal hotels. Ja, die heeft afgelopen week gewoon de hotels in Zwitserland en Oostenrijk gesloten. 1400 man naar huis gestuurd. Omdat die pas volgend jaar kerst mogelijk weer open kan. En dat is killing natuurlijk. Dan heb je echt iets, je ziel en zaligheid erin gestopt, iets opgebouwd. En dat wordt gewoon ontnomen door een onzichtbare vijand bijna. Ja, Pascal, als Rabobank, wat kunnen jullie doen? Hoe kijken jullie naar, hebben jullie zicht op die ondernemer en op die markt? En wat kunnen jullie dan doen? Ja, kijk, wat je feitelijk probeert is de ondernemers zo goed mogelijk te adviseren en van kennis te voorzien. Ook inspiratie te delen, zeg maar, van hoe kan het wel? Maar je ziet toch dat er, laten we eens even kijken, horeca-ondernemers, 3 dezelfde soorten onderneming en 2 acteren anders dan de derde. En daar zou je wellicht iets van kunnen leren. En je tracht natuurlijk je kernfunctie ondernemers bij te staan op het moment dat het gaat stormen. En kijken of je zoveel mogelijk ondernemingen door de crisis heen kan loodsen. We nemen nou een winkelvastgoed, hè, de retail. Dus ik kan me voorstellen dat iedereen dacht dat het bezit van een winkel en een groot huurcontract erbij, dat is top. Hè, dat is goud waard. Maar nu keldert dat ook wel. Hè. De grote winkelstraten zullen blijven, maar die kleine winkeliers, die kunnen de huur niet meer betalen. Dus hoe meedenkend is je verhuurder? Komen die dan ook bij jullie om te kijken voor financieringen en mogelijkheden? Nou, kijk, wat je natuurlijk ziet in de branche, in de winkelbranches, de modebranche als voorbeeld, dat je daar toch al jaren zag dat het internet oprukte. En dat je ook toch wel voorzichtig moet zijn met het langjarige huurcontract aangaan en kijken van is dit wel het plekje waar ik over 5 of over 10 jaar mijn klanten, mijn consumenten ook nog tref. En wat we door corona zien is eigenlijk dat daar een enorme versnelling is opgetreden. Een versnelling in de kantorenmarkt en ook een versnelling in de winkelbenutting daarvan. En dan zullen ook die hoge huursommen die in het verleden gevraagd worden, zal in de toekomst moeten uitwijzen of ondernemers genoeg geld verdienen om die huur op dat niveau te kunnen blijven betalen. Maar dat betekent ook wel dat die grote vastgoedmensen, dat die ook langzaam moeten gaan kijken van zijn er nog reële prijzen die ik vraag? Ja, ik denk in centra's, grote steden, er zijn natuurlijk belachelijke huurprijzen die soms gevraagd. Dan is het ook niet te overleven. Ja, nou kijk, als je het kan verdienen, kun je het ook uitgeven. Hè? En dat is een oude wet. En dan, als het de mogelijkheid geeft om veel geld te verdienen, ben je ook bereid om een goede huur te betalen. Ja. Maar die kunnen wel creatief zijn. Kijk, denk aan kantoorpanden. Als je nu kijkt hoe efficiënt het thuiswerken is. Iedereen was daar een beetje sceptisch over. Van dat zal wel niks worden. Maar uiteindelijk worden toch alle doelen behaald. En zijn de bedrijven er eigenlijk wel blij mee. Ja, die kantoorruimtes die mogen leeg komen te staan. Daar kan een verhuurder wel zeggen, oké, ik investeer mijn geld wat ik altijd heb verdiend om dat om te bouwen naar woningen. Waar bijvoorbeeld ook een groot tekort aan is. Dus ik zie ook wel een shift daarin. Ik denk dat die ook wel bij jullie komen dan voor een financiering. Ja, maar dat is precies het voorbeeld waar je zegt van je hebt een pand en de oude functie kun je niet meer uitoefenen en wat ga je dan doen? En dan komt die creativiteit van die ondernemer toch weer naar boven. Die gaat kijken en overleggen van kan ik andere bestemming aan geven, kan ik het ombouwen? Ja, dat vind ik zo mooi aan ondernemerschap. Dat ze continu bezig zijn en continu, de dag van morgen is anders en groter en uitdagender dan de dag van vandaag en gisteren. En zeker in deze tijden. Ja, er zijn natuurlijk ontzettend veel mooie voorbeelden van ondernemers die dachten, oké, dit gebeurt ons en we gaan het roer omgooien. Een van die mooie voorbeelden hebben jullie vastgelegd. Dat is de Event Management Group. En zij dachten redelijk snel al, dan gaan we het gewoon anders doen. Kijk mee. Mijn functie normaal gezien is locatiemanager bij Castello voor de Grote Heggen. Jullie koekjes bakken. En ze zijn weer toch een beetje bezig.
De eventmanagementgroep bestaat uit 3 locaties. Kasteel voor de Grote Heg in Torren, de Rebellen, oftewel de Augustinekerk in Maastricht. En Kasteel Pietersheim in Lanaken, Belgisch Limburg. We organiseren eigenlijk altijd evenementen, zowel naar de particuliere als zakelijke markt. Dat is eigenlijk waar de eventmanagementgroep uit bestaat. In begin maart begonnen wij toch wel wat dingen links en rechts te zien. Veel annuleringen wat binnenkwamen toen al. Je gaat eigenlijk van glorieus, heel snel, heel veel evenementen per week naar echt 0. Dus je gaat echt een pitstop maken. En we hebben wel weer gekeken van hoe krijgen we die auto weer zo snel mogelijk rijdende. Uiteindelijk hebben we 30 initiatieven ontwikkeld. En dan zijn er eigenlijk denk ik 10 wat we uiteindelijk hebben kunnen uitvoeren. We hebben hier in samenwerking met Klevers een pop-up ijssalon ontwikkeld zeg maar, op de Grote Heggen. We hebben een Bloem Summerbar gedaan met partners in Kerkrade. Een versmarkt in de kerk wat nu lopend is. En zo hebben we eigenlijk continu gekeken van met de maatregelen in acht genomen wat kan er wel. Ja, en op de een of andere manier kwamen er koekjes uit. Grotere koeken. En ik denk dat het wel een schot in de roos was. Dus uiteindelijk zijn we hier gaan ontwikkelen, zelf deeg gaan ontwikkelen, afbakken. Ik heb de website gebouwd. Heel wat anders dan wat ik normaal doe. Het feit dat we dit ergens op een dag hebben bedacht. En dat we nu 2 maanden verder zijn en 5.000, 6.000 koeken verder. Nou ja, dat in 2 maanden tijd van 0 tot waar we nu staan, ja, daar ben ik best trots op. Normaal ben ik eigenlijk overkoepelend verantwoordelijk over de locaties. Dus bij ons altijd rennen. En op een gegeven moment staan we stil en kunnen we niks. Dus ik ben wel heel blij dat we in ieder geval iets kunnen doen wat ook aanslaat. Dat is wel heel belangrijk. Want stilstaan is niet zo ons ding. Ja, we staan er gewoon. En uiteindelijk blijven we gewoon staan, in wat voor vorm dan ook. En na corona komt er ook wel een goede tijd. Ja, Pascal, ik vind dat zo knap. Zo'n enorme rek zit niet alleen in die ondernemer, maar ook in al zijn mensen. Ja, ik denk dat dit een voorbeeld is van een ondernemer die echt zwaar getroffen wordt door de corona. Eventlocaties, dus die is eigenlijk afhankelijk van grotere feesten en partijen. Nou, we weten allemaal dat die de afgelopen 6 of 9 maanden niet zijn doorgegaan. En om dan je knop om te zetten en eigenlijk al voordat de maatregelen aangekondigd werden, in brainstorm-sessies met zijn team op 30 ideeën te komen. En de meest wilde ideeën en die dan weer doorstrepen en uiteindelijk er een aantal realiseren. Succesvol. Ja, dat is mooi. Dat is ook een manier om Is dit echt zo'n typisch voorbeeld van hoe je met een innovatiebril jezelf door een crisis helpt? Ja, ik denk dat hier omdenken absoluut aan de orde is. Hoe kan het wel? Opzoeken wat er dan, niet vragen wat mogelijk is, maar gewoon kijken wat mogelijk is. En durven en doen. Ja. Robert, hoe zit dat in de Formule 1? Want opeens, bij de sport zagen we veel sportwedstrijden werden afgelast, geen publiek, ook bij de Formule 1. Ja. Dat heeft natuurlijk ook voor die hele organisatie achter zo'n Formule 1 gevolgen. Weet je hoe ze daarmee om zijn gegaan? Ja, een mega impact. Ik bedoel, vorig jaar in maart reisde iedereen af naar Melbourne. Hè. Dat is altijd standaard de opener van het seizoen. Mm-hmm. En de teams waren al helemaal gezetteld, uitgepakt en al, ready to go. En toen heeft op een gegeven moment van hoge hand in Australië gezegd, dit kan niet. We weten niet wat ons te wachten staat. En toen werd het gecanceld. Alleen zit de organisator, de eigenaar van de sport, Liberty Media, die hebben het een aantal jaar geleden gekocht van Bernie Ecclestone. Hebben daar 8 miljard voor betaald, hè, voor die rechten en voor alles. Die hebben een verplichting naar al hun rechtenhouders, want dat is eigenlijk het grote verdienmodel van Formule 1, is het verkopen van de sportrechten aan de Ziggo's in Nederland, Sky in Engeland, noem maar op. En daar hebben zij een verplichting aan hun klanten om minimaal 15 races te organiseren. Nou, er stonden er 21 op de kalender afgelopen jaar. Dus zij hebben er alles aan gedaan om die 15 mogelijk te maken. Waardoor je dus hele bijzondere weekenden kreeg met back-to-back, noemen ze dat. Hè? Dus op hetzelfde circuit in 1 week tijd 2 races rijden. En Formule 1 heeft zichzelf wel bewezen als echt een televisiesport. En daarin zijn ze zichzelf een beetje in het zadel gaan houden. Door dat contract in elk geval na te leven. Precies. Ja. En voor tv is een uitzonderlijk beroep, hè, zeggen ze dan hier in Nederland. Dus wij mochten tv gewoon maken. Wel onder allemaal strenge voorwaarden. Communicatie en media mag, hè? Ja, onder corona-proof. En een beetje entertainment voor de mensen thuis. Want iedereen zat natuurlijk in lockdown. Dus dan is het toch wel leuk om op zondag te kijken. Nou, dat zag je ook wel. Ik bedoel, 2 miljoen man die volgden op een gegeven moment de Grand Prix.
En dat is, daar ben ik dankbaar voor. Maar ik begrijp ook wel dat voetbal bijvoorbeeld een stuk minder interessant is ook om naar te kijken persoonlijk. Want als zo'n stadion leeg is, je ziet ook aan die gezichten van die spelers, die missen ook een beetje adrenaline, weet je, voor zo'n wedstrijd. Dus dat gebied zit ik in de juiste sector, denk ik. Ja, zo'n pitstop, om een beetje in jouw bewoordingen te blijven. Hè? Ja. Zo eentje dat je even terugvalt, zo'n eerste lockdown. Is dat het moment ook voor persoonlijke ontwikkeling, voor bezinning, voor eens even goed kijken naar je bedrijf? Hebben jullie dat ook gezien? Dat ondernemers dachten, nou laat ik nou eens goed onder de loep leggen, waar ben ik mee bezig en waar wil ik naartoe? Ja, bezinning weet ik niet. Ik denk in ieder geval wel dat er noodgedwongen heel snel geschakeld moet worden. En op verschillende schaakborden. En cash is king in een crisis. Hè? Dus ik zag heel veel ondernemers en terecht ook zoeken naar van, nou, hoe kan ik in ieder geval geldstromen naar voren halen en liquide maken? Hoe kan ik mijn kosten minimaliseren? En toen de eerste 3-4 weken dat een beetje voorbij was, die fase hè, van de echte paniek, zag je inderdaad van, nou kan ik een maand of 2, 3, 4 door als ondernemer. Maar ik zie dat er voorlopig geen verdienmodel is. En toen kwam inderdaad de fase van innovatie, andere dingen doen. En dan zag je ook een aantal ondernemers daar al heel snel mee komen met hele leuke dingen, heel verrassende dingen. Durf je dan als bank te investeren? Durf je ondernemers op weg te helpen? Of staan jullie dan ook een beetje aan de zijlijn en denken van ja, wacht, we weten niet wat het gaat doen? Nee, kijk, je zit natuurlijk altijd als bank ook te kijken naar van je moet het verdienmodel begrijpen. En in tijden van crisis, als het consumentengedrag ook onvoorspelbaar is, is het heel lastig om verdienmodellen te doorgronden. Ja. En dus heb je daar wat meer gesprekken voor nodig met elkaar. Maar je zag een aantal ondernemers gewoon op basis van hun track record en hun reserves die ze opgebouwd hadden, ook die gewoon aanwenden op zoek naar nieuwe verdienmodellen. En ja, daar tracht je als bank natuurlijk een beetje aan bij te dragen en een stukje ook in te investeren. Ja, dan zie je ook wel dat er een vertrouwen is, dat een ondernemer heeft laten zien dat hij stevig in het zadel zat. En dan wil je hem ook op weg helpen. Gaan alle economische ondersteuningen die er nu vanuit het kabinet komen, gaan die ons voldoende in het zadel houden? Ja, ik denk dat ze aangetoond hebben de afgelopen 8-9 maanden dat ze grote schade voorkomen hebben. En dat er behoorlijk generieke maatregelen getroffen zijn en heel veel liquiditeit terecht bij ondernemers terechtgekomen is die dat nodig hadden. Ja, ik hoorde ook wel de minste faillissementen ooit. Ja, is dat een goed teken of is dat een slecht teken? Ik denk dat het voor dit moment een goed teken is. Maar we moeten ook reëel zijn en weten dat als deze lockdown, die tweede lockdown nog langer duurt, en dat is met name ook de onzekerheid die aan een aantal ondernemers knaagt, dan zijn ze door hun reserves heen. En uiteindelijk zullen uitstel van aflossing of bepaalde regelingen van belastingen zullen toch een keer terugbetaald moeten worden. Dus wij voorzien wel ergens in Q3 dat het aantal faillissementen Q2, Q3 zal gaan toenemen. Ja, dat ergens de klap gaat komen als het... We gaan er niet verder over speculeren. We weten het niet helemaal hoe dat zit. Maar soms is zo'n pitstop goed om te kijken van hoe zou ik het misschien anders kunnen doen. Het is een mooi moment van innovatie als ik het gelijk naar jou pak, Robert. Want niks is zo misschien geïnnoveerd als bij jullie. De pitstop in de Formule 1. We hebben er een fragment van waarin een soort van de pitstops ontwikkelingen een beetje achter elkaar zijn gezet. We kijken even ernaar. In for a pit stop. Time to refuel and change tires. Only 4 crew members, including the driver, are allowed to work on the car. It's a tense time. Holland stays in his seat, anxious. A crewman polishes the windshield as Holland moves away just 67 seconds after he stops. Taken in 2 seconden uit te voeren. En als je dan ziet hoe dat zich ontwikkeld heeft, en terecht ook, want de Formule 1 investeren zoveel geld om die auto sneller te maken, een halve seconde, het is een wereld van secondes en tiendes. Als je dan natuurlijk een seconde of 2 laat liggen in een pitstop, ja, dit is eigenlijk het makkelijkste gedeelte om tijd te winnen en ook je concurrentie te verslaan in de pitlane. En dat gebeurt ook veel, dat noemen ze dan strategisch inhalen. Ja, en dan komt uiteindelijk Red Bull nog het beste uit de verf met een absoluut record van 1,8 seconden. Hier Max Verstappen als leider komt hij binnen in de Grand Prix van Brazilië. En gaat binnen 1,8 seconden met 4 nieuwe banden weer naar buiten. En het mooie is de handelingen. Hier zien we dat stuurtje van Max. Neutraal, auto's omhoog. Eerst bam, en weg. En als mensen nu nog denken, Formule 1 is een individuele sport. Nou, dit bewijst wel dat het absoluut een teamsport is. En je ziet hier gewoon de monteurs elkaar high-fiven. Die weten dat dit gewoon foutloos was.
Ja, je moet zo op elkaar ingespeeld zijn. Kijk, iedereen heeft één taak. Deze band erop, de andere man moet hem alleen vastdraaien. De krik gaat omlaag. De banden spinnen al bijna bij het wegstuiteren van de auto. En dan heb je die sensor die meet dan 1,8 seconden. Ja, dat is ongekend snel. En dat is ook gewoon discipline. Ik weet in de fabriek bij Red Bull in Engeland hebben ze gewoon zo'n soort van test pitlane staan. Dan rollen ze die auto naar binnen en iedere dag moeten die monteurs gaan oefenen. En liever doe je hem natuurlijk 10 keer goed op 2 seconden dan 1 keer 1,8 en daarna weer 3,6. Maar daar hoef je niet het grootste budget voor te hebben. Dan moet je gewoon zorgen dat je de juiste poppetjes op de juiste plaats hebt. Discipline. En die mannen hebben een hartslagmeter. Maar die hebben ook echt die spanning hoor. Die zitten op die stoel te wachten met hartslag 80. En dan krijgen ze de call, hij komt nu binnen. En dan schiet dat gewoon omhoog naar 140. Ja, maar je moet presteren in 1,8 seconden. Presteren onder druk noemen we dat. Ja, maar enorme druk. Ja. Over pitstop gesproken en dan innoveren. Houdt dit ergens op? Want als we van 67 seconden, dat zagen we als eerste, naar 1,8 gaan. Ergens is toch innovatie gewoon... Stopt het? Ja, op een gegeven moment kan het niet meer sneller. Kijk, sensoren en de ontwikkeling van big data speelt een enorme rol in Formule 1. Dus je kan heel erg afhankelijk zijn van een lampje wat aangaat als die auto weer naar beneden komt. Maar toch heb je nog dat menselijke aspect nodig. Dat je echt die handjes omhoog ziet gaan van die monteurs. Het wiel zit erop. En je ziet het ook nog wel eens fout gaan. Ook bij de iets kleinere teams vaak. Dat toch dat handje niet omhoog is gegaan. Stuur je de auto naar buiten. En bam, rolt het wiel eraf. Ja, en dan mis je inkomsten. Want als je punten scoort, krijg je daar miljoenen aan tv-rechten voor. Ja, dus dat kan ook echt heel pijnlijk zijn. En dan wordt de monteur gewisseld voor de volgende race. Zit er nog innovatie in? Ik denk of gaan we straks naar banden die gewoon niet meer verwisseld hoeven te worden? Nou, de pitstop is wel een heel belangrijk element. Kijk, bijtanken doen ze niet meer. In het verleden is dat natuurlijk echt wel eens goed fout gegaan. Met name bij de vader van Max, bij Jos Verstappen. 1994 in Hockenheim. Die zat in één keer in een vuurbal. Hè. Dus ze hebben gezegd, oké, dat element halen we weg. Maar die bandenslijtage, dat hou je. Dus ik heb een voorkeur voor de pitstop, zeker. Ja. Je zegt net zelf, zo'n team, daar gaat het eigenlijk om. Je ziet het ook, die duiken met z'n allen op die auto. Iedereen weet precies wat hij moet doen. Ja. Hoe werkt dat achter zo'n Formule 1-sport? Hoe wordt zo'n team gedrild? Hoe gaat die machine erachter? Nou, wat je ziet in die autosportladder naar de top. Hè, je begint in de karting, dan heb je één monteur en je vader. Weet je wel, in het geval van Max, hè, die had natuurlijk Jos. Dan kom je in Formule 4 terecht, dan wordt het team al iets groter. Formule 3, Formule 2, dat is dan de laatste stap onder Formule 1. Nou, dan heb je een organisatie van 40 man. En ik maakte toen ook mijn debuut in de Formule 1. En toen kwam ik bij die fabriek binnen en daar liepen gewoon 400 man. Ik denk, jeetje, hoe ga ik al die namen onthouden? Niet. Maar het is niet. Dus dat is, ik noemde ze allemaal maar high mate. Weet je, dat is het belangrijkste. En eigenlijk vergelijkbaar met een groot bedrijf of een groot multinational. Je hebt gewoon een CEO. Dat is in dit geval dan de team principal Christian Horner. Als we even kijken naar het team van Red Bull. Die heeft de overview voor de hele organisatie. Die heeft ook die druk op hem dat hij dus die funding krijgt van 350 miljoen van Red Bull. Maar daar tegenover staan wel eisen, targets, doelen. Dus of kampioen worden of races winnen. Meedoen om die knikkers. En niet zozeer om alleen het geld terug te verdienen. Maar ook gewoon om succesvol te zijn. En het businessmodel te bewijzen voor Red Bull in dit geval om blikjes te verkopen. Wat is dan die target van Max? Wat is zijn target? Wat moet hij? Max heeft maar één target, dat is winnen. Weet je, die vindt echt tweede plaats is first loser voor hem. En hij duwt ook het team naar grotere hoogtes. Ik vond het heel indrukwekkend om te zien hoe ook Christian Horner in dit geval is een van de jongste teambazen ooit. Hoe die zijn team managed. Dus hij wil ook van de coureurs dat ze na ieder Grand Prix weekend terugvliegen naar de fabriek. Je moet je voorstellen van die 900 man die daar nu werken, mag maar 10% mee op locatie. Maar ja, het is een team effort. Want als de John die de versnellingsbak in elkaar schroeft in Engeland een foutje maakt, dan finish Max die race niet. Hè? Dus je doet het echt samen. En als je dan een fout hebt gemaakt, Max rijdt die auto plat, ja, dan moet je terug naar Engeland in de fabriek. En dan moet je ook met de billen bloot die excuses aanbieden. Aan de andere kant, als Max heel goed presteert en de auto gaat niet harder, kan hij ook op de tafel slaan en zeggen, jongens, we komen gewoon tekort bij Mercedes. Gas erop, weet je. Ja, dus iedereen voelt zich wel eigenaar van dat succes of niet, of van die auto, of van die race. Maar dat is denk ik heel belangrijk, een goed punt. Maar dat is in ieder bedrijf zo. Hè? Of je nu de toiletjuf binnen een grote organisatie of dan de CEO. Je moet zorgen, Frits van Eert heeft een prachtig voorbeeld. Hij noemt altijd het frietzakmodel. Hij zit onderin, Jumbo. En hij zegt, al mijn mensen staan boven mij. Want zonder hun kan ik het ook niet waarmaken. Dus die motivatie naar boven halen, dat is denk ik wel een gave van elke goede CEO om dat te maximaliseren. We gaan er straks ook naar kijken, naar mooie voorbeelden waar het in een team goed is gegaan. Die hebben weten te innoveren op een snelle manier. Maar we hebben ook een bijzonder Limburgs muzikaal talent, Marjolein Heltjes. Ze is niet alleen zangeres, maar ze is ook zangcoach, presentator. En ze is vandaag hier om vooral dat Blue Monday gevoel. Het is vandaag Blue Monday, de meest depressieve dag, vond je. Hebben jullie daar last van?
Nee, ik heb daar niet zo heel mee met die bloemen. Ik vind het heel donker gewoon. Hè? 's ochtends donker word je wakker en einde middag begint alweer. Ik ben wel klaar met, doe maar met de zomer. Nou, we hebben Marjolein hier, want zij is er om dat gevoel een beetje bij ons weg te nemen. Marjolein, ontzettend fijn dat je er bent. En jij gaat ons meenemen in die heerlijke klanken van I Will Survive. We Gonna Need It. Marjolein Heltjes. Afraid, I was petrified, kept thinking I could never live without you by my side. And then I spent so many nights thinking how you did me wrong, but I grew strong and I learned how to get along. And so you're back from outer space. I just walk in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock, I should have made you leave your key. If I had known for just 1 second you'll be back to bother me, go on now, go. Walk out the door, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? Do you think I'll crumble? Do you think I'll lay down and die? Oh no, not I will survive. Or as long as I know how to love, I know I'm still alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. Ja. Wat zal je applaus gemist hebben. Dus wij klappen hier voor jou heel hard in de studio. En ik hoop de mensen die nu zitten te kijken, dat ze met je ook voor jou klappen. Hoe is het met jou? Ik bedoel, die cultuursector, de muzikale sector is ook enorm hard getroffen. Hoe gaat het met je? Ja, het is al 10 maanden niks. Geen podium, geen publiek. Wat kleine, geen applaus. Geen applaus. Nee, mijn dochtertje van 1,5 kan inmiddels klappen. Dus die laat ik dat af en toe doen. Nee, verder is het heel stil. Ja. Ja, hoe kijk je vooruit? Hoe hou je die spirit vast en een beetje de goede moed erin? Ja, het gaat eigenlijk alle kanten op. Het ene moment denk je, ja, nog even, we zetten even door en dan mogen we weer. En het andere moment, wat jullie net zeiden, een beetje dat lam geslagen konijntje in de spotlight, in de koplampen. Dat wisselt ontzettend. Maar ja, je hoopt gewoon dat het heel snel, dat er weer dingen kunnen. En dat je langzaam hopelijk toch weer terug kunt naar het oude normaal. Ja, zeker. We hopen het met je mee. Heerlijk dat je vandaag hier bent. Dat doet ons hier in elk geval goed. En ik hoop u die kijkt ook. Ja, we willen allemaal vooruitkijken, Pascal. Help me. Ik snap dat jij ook geen glazen bol voor je hebt staan. Maar waar moeten we het nu in zoeken? Ja, ik denk dat we deels hebben kunnen ervaren na de eerste lockdown. Heb ik heel veel veerkracht gezien van ondernemers. En ook, er waren een aantal ondernemers die waren ergens in september, oktober toch alweer, had het gat van die eerste lockdown alweer hersteld. Dus dat geeft mij hoop dat we in ieder geval geleerd hebben uit de eerste lockdown, dat we, als we met z'n allen maar consumeren en we weer de gelegenheid krijgen om elkaar te ontmoeten, dat het ook vrij snel een aantal getroffen branches weer een stuk beter zal gaan. Ja, we hunkeren allemaal naar gezelligheid en naar de horeca. Wat mis je die ziel in de stad, we zijn hè? nog komen zingen hoor, thuis bij mij. Marjolein, het is geregeld. Ja, deel. Nee, maar er wordt ontzettend gespaard ook. Hè. Ik had de cijfers er even bijgepakt. Vorig jaar spaarden de ondernemers die bij de Rabobank in Limburg bankieren 500 miljoen euro. En alle particulieren van de bank in Limburg 1 miljard. En dat komt natuurlijk omdat we deels niet kunnen uitgeven. Maar daarmee veroorzaken we zelf ook wel een stukje de rem op de groei van de economie. Dus mijn oproep zou ook zijn, laten we met elkaar ons, zodra het weer kan, door die crisis heen investeren. Maar nu ook toch met support your locals, hè? Dat je dan gewoon toch bij je restaurant nog kan bestellen en dat het thuis komt. En weet je, dat je... Ja, het is ook niet allemaal kommer en kwel. Hè? Daar zie je dus een aantal sectoren die net door corona enorme spurts maken. Hè? Of het nou de bouwmarkten zijn, de tuincentra, de locals met voedsel, groente, fruit. Ja, fantastisch. Die draaien 10, 20, 30% meer omzet. Maar is er ook niet zo'n niche vakgebied met ZZP'ers of zo, die we te weinig in zicht hebben? Waar we ons misschien toch ook wel zorgen om moeten maken? Ja, nee, terecht.
Ja, nee, ergens hangen en nergens aanspraak. Ik hoorde op Radio 1 vanmiddag een discussie, daar gaat het over die ZZP'er. Als je geen eigen ingang hebt, dan val je al buiten een ondersteuning. Ja. Als je man te veel verdient of je andere partner. Weet je, er is zo'n groepje die zo buiten... Heb je gelijk, Vivian. Er zijn in de crisismaatregelen zijn er een aantal generieke maatregelen getroffen. En dan zul je zien dat er net een aantal ertussen uitvallen. En in die groep zitten inderdaad een aantal ZZP'ers die het extreem moeilijk hebben. En als die geen buffers opgebouwd hadden van tevoren, wat natuurlijk wel bij ondernemerschap hoort, heb je het nu enorm lastig. En anderzijds zie je ook na tijden van crisis, want we krimpen vorig jaar 4,5% de economie. En daarmee zitten we op het economisch niveau van 2018. Dus in perspectief lijkt het ook soms wel eens als je de kranten naleest en de televisie kijkt of de hele wereld vergaat. Maar ik wil het wat relativeren door te zeggen 4,5% krimp. En we verwachten voor 2022 en 2023 2,5% groei. Dus daarmee komt er ook perspectief weer voor die doelgroepen. Ik noteer hem. Ik vind het een heel lekker getal. 2,5% groei. Ja, 2,5% groei. Nee, maar het is heel sneu wat je zegt. Ik had een x aantal jaar geleden een investeringsfonds gestart. Toen ik topsport klaar was, was het niet dat ik in een zwart gat viel. Dat hoor je ook vaak. De topsporters denken, ja, en nu dan? Weet je, het is voorbij. En ik ben gelijk doorgepakt. Want het netwerk wat ik heb opgedaan in Formule 1, dat was key. Of is key eigenlijk. En netwerk is alles. Dat weten jullie ook wel, denk ik. Dus ik investeerde heel veel in start-ups met partners die ik had uit de Formule 1. En die gebruikte ik als een hefboom. Want het voor de een speelgeld is voor de ander godsvermogen. Maar wat heel sneu is bij die start-ups, en er komen hele goede ideeën uit Nederland. Je ziet het nu al dit jaar, hebben we bijna 3 unicorns. Dat doen we dan een bedrijf die meer dan 1 miljard waardering heeft. Die hebben vaak het probleem nu dat ze prachtige ideeën hebben en patenten, noem maar op. Maar omdat ze nog geen jaar oud zijn of bestaan, vallen ze dus niet onder die regels voor support van de overheid. Dus dat is ook wel echt heel sneu. Ja, zeker. Zeker. Maar ja, ik hou me toch vast, Pascal, aan jou dat die groei daar aan gaat komen. Er zijn natuurlijk ook, hoe je het ook bent of verkeerd, groepen die het juist extreem goed zijn gaan doen. Een goed voorbeeld van de wind in de zeilen krijgen is Sim Formula uit Maastricht. Ja, toen de wereld op slot ging, toen werd digitaal natuurlijk de norm. Sim Formula Europe is een e-sportsbedrijf wat eigenlijk alles omvat van simracen. Simracen dat staat voor simulatie-racen. Daarin organiseren wij competities waarin wij de content zelf bedenken. En tot en met het eindresultaat dat we het live uitzenden op livestream en ook op televisie. Wat een spannende finish. An incredibly dominant performance. Wij racen dus met echte racesturen, echte racestoelen. En inderdaad, de console die wij gebruiken voor de stuurinrichting, die geeft echt super goede feedback terug. Het is de enige e-sport die de werkelijkheid het beste benadert. Een FIFA-speler die zou je nooit in het veld zetten, maar een top simracer die zou je in de echte autosport mee kunnen laten rijden. Ja, het is topsport. En je moet je niet voorstellen dat het inderdaad de uitgezakte jongeren van de bank zijn. De e-sporters waar wij mee werken, die moeten volledig getraind zijn. Ja, ik ben blij dat ik dan achteraan mag meerijden en zien hoe geweldig goed zij daarin zijn. De e-sport simracen is al volop in ontwikkeling. En wat gebeurde in coronatijd? Alle toprijders die stapten in de simulator. Toen werd e-sport simracen zichtbaar. De telefoon die stond wel rood gloeiend in maart, april, mei. Dat inderdaad de hele racewereld race-simulatoren wilde hebben. Ik denk dat we op meerdere vlakken vanavond echt iets unieks gaan zien. Toen de eerste lockdown kwam, hebben we de Grand Prix van Maastricht georganiseerd. En hebben 200.000 mensen live naar de uitzending gekeken en gezien hoe Bono Huis, onze Maastrichtenaar, 5-voudig wereldkampioen, de eerste Grand Prix van Maastricht heeft gewonnen. Want als het zo finisht, is het Bono Huis als grote winnaar van de Grand Prix van Maastricht. Pitlimit erop en dan kunnen we vol gas de Noorderbrug op. We willen geen crash hebben, hè? Links van ons is het MEC. En als we even wachten, hier ligt de Rabobank. Kijk het zelf en je zult zien dat het heel moeilijk is om het van het echte te onderscheiden. Het meest trots zijn we op het feit dat we natuurlijk inderdaad 5 jaar geleden zijn gestart als een lokale partij in Maastricht. En inmiddels kunnen zeggen dat wij Maastricht op de wereldwijde virtuele kaart hebben gezet.
Ja, Robert, jij kent ze, hè? Dit soort simulatiesystemen zijn het echt. Hè? Het heeft niks met gamen te maken. Het is echt een hoger niveau. Nee, precies. Dus je hebt echt gamen en je hebt simmen, zoals we het noemen. En dat heeft een enorme vlucht genomen sinds corona, zoals je al zei. En je moet je voorstellen, Formule 1-teams die werken het liefst natuurlijk gewoon live op een circuit. Want dat geeft de beste data weer. Alleen over de jaren heen werd die kloof tussen die topteams en die kleine teams te groot. Hè. Qua ontwikkelingskosten konden ze die bijbenen. Dus heeft de Formule 1-organisatie gezegd, we gaan minder testen op het circuit live. Dat is heel kostbaar, kost ongeveer $1 miljoen per dag. Maar we gaan dus investeren in die simulatoren. Nou, bij Red Bull Racing hebben ze bijvoorbeeld een simulator staan. Dat is ongekend. Je moet niet denken dat je dan in een PlayStation zit, want het is gewoon heel serieus. Want de correlatie met een simulator en het echte werk, dat is natuurlijk het doel om dat gewoon 1 op 1 te hebben. Waardoor je dan in zo'n sim zit en je hebt gewoon 20 engineers achter je. En je hebt ook echt het gevoel, ondanks dat je die G-krachten mist en de spanning van, als ik nu crash, is die auto kapot? Ja, je kan wel op restart drukken, maar het geeft toch echt wel weer wat ze daarmee kunnen bereiken. Dus hebben die simulatoren, die bedrijven gedacht, kunnen we dat niet ook mainstream doen voor de markt? Ja, en in maart, april, weet ik nog wel, zat ik voor partners als Heineken online te racen. Gewoon wereldwijd met elkaar een livestream en wiel aan wiel vechten. En dat gaf toch wel spanning. Ja, bizar, want als ik hun ook hoor vertellen, ze hebben dan een event gedaan door de straten van Maastricht, hè? Maar dan een simulatie, 200.000 bezoekers. Dan denk ik, is dit het nieuwe Formule 1 circuit? Gaan we straks gewoon Zandvoort dichtgooien, mooi natuurgebied en we gaan alleen nog maar met dit soort... Ja, ik zie je, maar kijk alsjeblieft niet. Nee, dat hoop ik dan niet. Maar ik vind het wel leuk dat die twee werelden zo aan elkaar gewaagd zijn. En die 200.000 mensen die meekeken, dat is bizar. In Azië hebben we al eerder gezien met andere games, eigenlijk niet eens sporten, dat er gewoon stadions vol zitten naar 2 man te kijken die het tegen elkaar opnemen. Voetbal, FIFA is natuurlijk ook een enorme vlucht gemaakt. Maar op autosportgebied is het lastig om te zeggen van oké, dit is... Als jij een goede gamer bent of simmer, dat wil niet zeggen dat je in een auto natuurlijk ook de sterren van de hemel rijdt. Want dan krijg je te maken in één keer met fysieke krachten. En je moet ook wel de gave hebben om zo'n auto te kunnen afstellen. Maar Max Verstappen bijvoorbeeld heeft zijn eigen e-sports team. En afgelopen weekend heeft hij weer gereden in Daytona in Amerika. Dan wint hij hem, een 1-2'tje pakt hij. Dus als je talent ervoor hebt en je begrijpt een beetje hoe je een auto moet afstellen, is het een leuke bezigheid. Ja, dus de Formule 1-coureurs winnen ook de simraces? Die winnen ook de simraces, maar alles, weet je, net als in het echte leven, je moet wel gewoon investeren in tijd. Dus Max zit soms 8 uur per dag achter die sim. Ja, die tijd die heb ik niet meer met 2 kleintjes thuis en nu wellicht wel in corona iets meer. Maar dat is heel knap wat ze daar hebben gedaan. En Build for Power is bijvoorbeeld ook zo'n bedrijf. Als je naar Ziggo Sport kijkt, naar die uitzending, zit ik ook op zo'n simulator. En dan geef ik zeg maar een rondje van het circuit weer. Ja, je laat wel even zien hoe ziet dat circuit eruit als je analist bent. Precies. Ja. En als je ziet hoe realistisch het is. Ik bedoel, we hoorden dan net al zeggen van kijk, daar ligt de Rabobank en daar ligt dat. Het is ook echt 1 op 1. Ik bedoel, als Max, die kende bijvoorbeeld heel veel circuits nog niet uit het verleden. En Brazilië was bijvoorbeeld de eerste keer dat hij daar kwam. Dan oefent hij dat op zo'n sim. En dan klopt alles. Gewoon de remborden, de remzones, het hobbeltje in het circuit. Alles kan je simuleren. Dus dat is wel heel gaaf. Ja, dat is bizar. Maar het is ook wat zij zeggen. Kijk, als je FIFA speelt en voetbal, dan kun je... Dat betekent niet dat je een goede voetballer bent. Nee, dat is meer gamen. Maar als je dit kent, en zeker die simulatiesystemen, nou ja, dan kun je eigenlijk gewoon het circuit op. Ja, of je dan de Formule 1 haalt, is een tweede. Maar ik vind het wel leuk om te zien om zo'n goede simracer dan in het echt te zien op een circuit, wat hij dan kan. Ja, maar het zal nooit de echte sport weghalen. Ja, dat hoef Kijk, je niet. Iedereen denkt het is iemand die zit met zijn zak chips achter zijn computer en een beetje rondjes te rijden. Maar tegenwoordig is dat ook anders, want die topteams, Mercedes, Red Bull, Ferrari, investeren ook in die simcoureurs, die ze dan ook weer kunnen gebruiken voor het raceteam. Bijvoorbeeld als wij in Australië rijden, met het tijdsverschil, dan zit om 3 uur 's nachts in de fabriek in Engeland hun simrijder en die probeert dan verschillende afstellingen. En dan geloven ze ook wat hij doet. Dus als hij om 3 uur 's nachts zegt, deze afstelling moet je gebruiken, nou, dan worden ze wakker in Australië. En dan zetten ze dat op de auto. Ja, het zou wel fijn zijn, want dan hebben we geen crashes meer. We zagen nog in het najaar Grosjean nog de vangrail iets van te dichtbij bekijken. Ja, natuurlijk afschuwelijk. Ja. Dat zou een van de voordelen kunnen zijn. Ja, maar weet je, het Formule 1 heeft natuurlijk wel een bepaalde magie. Dat je natuurlijk de mensen willen er naartoe. We hebben de Grand Prix van Zandvoort, die zou dan dit jaar zijn. Die komt hopelijk, vorig jaar, maar die zou dan dit jaar, hopelijk gaat het door in september. Er komen 100.000 man naar het circuit om toch die auto's te zien, die emotie, dat geluid. En ja, die coureurs, 20 stuks, die nemen toch wel ieder weekend een risico. En dat zagen we bij Grosjean. Mensen denken wel eens, de sport is zo veilig geworden over de jaren. Maar het risico is er nog steeds. En dat moet je zelf wel beseffen. Ja, risico van het vak. Ook bij ondernemerschap. Een crash is af en toe niet te vermijden. Laten we eens kijken naar een crash. Of in elk geval momenten waarin de vangrail toch iets te zeer in zicht kwam.
Zien we dus, dit was dit jaar was een opwarmronde zelfs de auto in de muur zetten, in de bandenstapels. Dat gebeurt nooit in een opwarmronde naar de grid toe. Wat hij hier heel goed deed is communiceren met je team. Wat is er gebeurd? Ze kunnen allemaal meekijken. Wat denk je dat de schade is? En uiteindelijk is hij dus naar de grid gegaan, waar de monteurs een wereldjob hebben verricht. Die hebben echt in 18 minuten tijd iets terug op de auto gezet waar ze normaal een half uur voor nodig hebben. En als je ziet hoe dan die mannen met elkaar overlegden, onder druk moesten presteren. Want als je dus niet klaar bent, dit is Christian Horner, de teambaas, die maakt dan ook die call samen met die hoofdmonteurs. Ja, dit is in Formule 1 nog nooit eerder vertoond. Kijk hoe dicht iedereen erop staat en die rust. En Max staat hier alleen maar, oh jongens, sorry. Hoe kan ik het goed maken? Nou, dat deed hij door uiteindelijk in die auto te stappen en een prachtige tweede plaats te halen. Maar dit is ook wat ik mooi vind aan Formule 1, net als met die pitstops. Weet je, die monteurs die kunnen... voor hun is het ook een jongensdroom om op dit niveau te opereren. En hij zegt, ja, just want to say thank you for the incredible work. Maar ja, je bedankt ze natuurlijk het meest door gewoon te presteren op de baan. En die veiligheid van de sport, we zagen een grote klap van Alonso, dat 20 jaar geleden fout afgelopen. Ja, komt dat door die Halo? Over innovatie gesproken, die kapt eroverheen. Ja, ik heb hem helemaal laten bijpraten door mijn zoon. Ik ben goed bij je. Je bent goed op de hoogte, je mag straks een stuurtje uitleggen. Nee, de Halo is een soort, ze noemden het zelfs de teenslipper in Formule 1. Het is echt om die cockpit te beschermen, met name de coureur met zijn helm, want die zat natuurlijk open. De rest waar je in zit is een carbon fiber badkuip. Ja, die testen ze op, dat noem je op crashtesten, dat ze met 300 in de muur kunnen rijden. En dat beschermt de coureur ten alle tijden. Maar er waren ook in mijn klasse in Amerika, in de IndyCar, toch wel dodelijke ongelukken geweest met losvliegende onderdelen die dan op de helm kwamen bij de coureur. En daar hebben ze in geïnvesteerd. Ja, esthetisch was iedereen erop tegen, maar het heeft zichzelf dubbel en dwars bewezen met verschillende ongelukken op de baan. En ook voor Romain Grosjean was dat een lifesaver. Ja. Dadelijk het stuur, maar eerst, je had het al over die motoren, dan krijgen we het kippenvel van. Maar wij krijgen hier gelukkig op een goede manier het kippenvel van Marjolein. Want hier zo live, heel dicht bij ons, die muziek, hebben wij ook gemist. Dus fijn dat we het mogen meemaken en gaat u er ook vooral van genieten. Motoren, het ruisen van de motoren mis je misschien nog steeds. En daarom is hier Marjolein met Let's Get Loud. Okay, here we go. Let's get loud, let's get loud. Turn the music up to hear it. Come on people, let's get loud, let's get loud. Turn the music up to hear that sound. Let's get loud, let's get loud. Ain't nobody gotta tell you what you gotta do, yeah. Ja, heerlijk, ja. Heerlijk Marjolein, zo live muziek, goed, doet het mens goed. Het stuur. Ik zou er helemaal gek van worden, maar ik word al gek als er één lampje begint te knipperen in mijn auto. Dan bel ik mijn man en zeg ik, help, dat brandt iets, wat moet ik doen? Ja, maar terwijl je zou zeggen, vrouwen kunnen multitasken, toch? Ja, maar lampjes en stuurtjes en zo, dat moet ik allemaal niet hebben. Maar dit is dus het officiële stuur in zo'n... Ja, dat is wat Formule 1-coureurs in hun kantoortje. Dus als ze eenmaal in die auto klimmen, dan hebben ze een 6-puntsgordel op. En dan kunnen ze gewoon niet meer bewegen. Zitten ze vast in dat stoeltje. En dan wordt dat stuurtje als laatste erop gezet. Want ze kunnen er niet in of uit klimmen zonder dat het stuurtje erin zit. En die klik je dan vast op de stuurstang door dit naar achter te halen. En dan schuif je het erop. En dan krijg je dus 70 functies die je met 300 km per uur moet kunnen bedienen. En dat is echt waanzin. Weet je, die auto's die hebben zo'n ontwikkeling doorgemaakt. Er zitten 200 sensoren op zo'n auto. Ze kunnen alles uitlezen. Het wordt ook allemaal live gestreamd terug naar de fabriek en naar de pitmuur waar de mannen zitten. Wel een detail is, in het verleden mocht je de data heen en weer sturen. Dus konden ze ook wel eens vanaf de pitmuur zeggen, nou, ik zie iets aan die auto. Dan sturen wij een signaal naar die auto. Maar daar werd zelfs mee vals gespeeld. Kijk, in de Formule 1 is het natuurlijk, net als een andere sporten wellicht, de mooiste bloemetjes die groeien aan de rand van de ravijn. Dus ze zoeken allemaal die limieten op. En ze hebben gezegd, om dat te voorkomen, dan moet de coureur dat zelf doen. Dus je kunt je voorstellen, als jij met 300 rijdt en je hebt je handen altijd zo, hè, dus op het stuur, dat je dus onder de duimen zitten de functies waar je het makkelijkst bij kunt. Dit is opschakelen, dit is de koppeling. En als je dan deze functies moet gaan bedienen, die krijg je meestal een opdracht van je team. Dat zij dus zien op die data, er is een probleem met die auto. We willen niet dat die stilvalt. Robert, please adjust C30-2. Dat zijn allemaal codetermen.
Zodat de concurrentie niet weet wat je probleem is. Ook maar dat ook nog. Ook dat nog. En dat dus met 300. Maar ja, rij je in Monza met 300 op een lang rechtstuk, dan heb je alle tijd van de wereld om dat aan te passen. Maar ik weet zelf dat ik in Monaco zat en je gaat met 280 door die tunnel heen. En je hoort ineens, Robert, change it now. En je denkt, shit, waar zit een knopje? Dan moet je toch kijken. Nou, met die snelheden, dan ben je gewoon in een seconde tijd een voetbalveld verder. Ja, dus dat is zo knap wat die mannen kunnen. En met name vanuit Max en het team weet ik dat ze zo onder de indruk waren van Max, hoe hij toch die rondetijden kan rijden, maximaal. En die rust heeft om, of eigenlijk de overcapaciteit van zijn talent, om dit ook te kunnen bedienen. En die auto dus altijd naar zijn hand te zetten. Je kunt ze niet alle 70 uitleggen, maar kun je een knopje waarvan wij allemaal van onze stoel vallen dat het er is? Nou, bijvoorbeeld hier die bovenste waar je makkelijk bij kan met je duimen. Dat zijn de knoppen die je het meest gebruikt. En je kan ervan uitgaan dat elke teammaat heeft het anders ingedeeld. Want dat wil je gewoon voor jezelf hebben. Waar ik veel vragen over kreeg was bijvoorbeeld drink knopje. Denken ze, nou, krijg je dan een Red Bulletje onderweg of zo? Ja, zo werkt dat niet. Het is allemaal, gewicht is heel belangrijk in Formule 1. Dus zelfs 1 kilo of 1 litertje vocht, dat willen die engineers liever sparen. Want als ze dat dan doorrekenen op een circuit van 4,5 kilometer, zeggen ze ja, kost toch weer een halve tiende. Ook bij de coureur? Ja, ook bij de coureur. Oh. Dus de coureur is mega afgetraind. Weet je, gewoon 6% body fat, gewoon echt op gewicht blijven. Maar er zijn races, Maleisië heb ik gedaan, Singapore, dat je dus gewoon, dan wordt het ongeveer 60 graden in die cockpit. En je luchtvochtigheid is natuurlijk ook heel hoog daar in Azië. Dan verlies je dus 3,5 kilo in 1 race. Dan mijn vrouw zei, kan ik ook niet een raceje doen voor de zomer, weet je, voor het sfeertje. Ja, zoiets. Zoiets, ja. Maar dan wil je wel even een drinkknopje gebruiken, dus dat zit erop. Die zien we hier linksonder zitten. De rest spreekt wel voor zich. Die pit limiter, wat we net zagen bij Max, dus die drukt hij in als hij aankomt rijden. Dan begrenst die auto zich tot 80 km per uur. Dan moet hij hem in neutraal zetten, gaat de auto omhoog. En vervolgens weer een eerste versnelling en wegrijden. En dat allemaal in 1,8 seconden. Ja. Dus ja, die jongens kunnen dit blind bedienen. Wat je ook ziet in vergelijking met mijn stuurtje, want die kreeg ik bij mijn afscheid in de Formule 1. Robert, dankjewel, dat was hem. Hoe dat ontwikkeld is qua knopjes. Ze zijn allemaal een stuk kleiner geworden. En dat is ook omdat die handschoenen tegenwoordig ook allemaal veel fijner zijn geworden. Waardoor de jongens beter kunnen voelen wat ze aanpassen. Maar dit is zo gaaf als je meerijdt nu tegenwoordig, hè? Die onboardcamera's. En dan, dat is ook een beetje hoe ik mijn rol zie als analist. Om dat uit te leggen aan het grotere publiek. Van het is niet alleen maar gas geven en remmen. Het is ook de techniek begrijpen en die auto non-stop. Ja, schakelen in je hoofd en dit allemaal in je hoofd hebben zitten. En op secondenwerk kunnen toepassen. Wat kost zo'n stuurtje? Dit is ongeveer 40.000 pond. Dus zeg maar 50.000 euro. Dus dat is vrij kostbaar. Maar dat is ook omdat die techniek natuurlijk zo bijzonder is wat erin zit. En ja, iemand als Max nogmaals en die andere jongens ook, die kunnen er gewoon voelen wat een auto nodig heeft. Hè. Je start de race met veel brandstof, vervolgens slijten die banden. Nou, dan moet je die tire wear wat aanpassen of je kan een overtake gebruiken voor inhalen. Het is echt wel knap wat een Formule 1-coureur kan. Ja, er zijn al een paar termen. Ik kijk heel intelligent, maar er zijn sommige dingen dat ik denk, waar heb je het over? Je knikt op het juiste moment ja. Dus ik denk, nou, dat gaat goed. Ja. Ze is nog bij. Ja. Ik hak soms af. Nee, maar dit is natuurlijk veel meer dan gewoon een auto besturen en heel hard rijden. Ja, er komt gewoon veel meer bij kijken. Ja, dus multitasken. Multitasken, strategie, meedenken van wanneer gaan we de pitstop maken als we iemand erin willen halen. Of als het niet lukt op de baan. Met name een straatcircuit zie je dat ze vaak wel eens een treintje rijden omdat het niet lukt om in te halen. Nou, dan moet je ook kunnen overleggen met je team. En ik zeg heel eerlijk, ik vond het soms wel eens lastig hoor. Dat ik dacht van jeetje, hou je kop even. Want ik wil gewoon dat ding uit de muur houden. Mag het team helemaal niet meer met de auto interveneren, zeg maar? Maar het moet allemaal via de coureur. Ja, het moet allemaal via de coureur. Dus ze mogen wel communiceren uiteraard. Je hebt een oortje in en dat is juist heel belangrijk, die communicatie. En doordat het geluid van de motoren nu een stuk minder is dat ook makkelijker. In mijn tijd kon ik alleen maar praten bij het remmen. En dan deed ik de radio open, dan zei ik wat ik wil zeggen met een microfoontje hier bij mijn mond. En vervolgens ziet het team waar jij rijdt op een live tracker. En als ze dan zien bij je volgende rempunt, communiceren ze terug. Maar nu die motoren natuurlijk minder geluid maken, is het gewoon, kan je eigenlijk non-stop die radio openzetten. Dus het is nooit zo dat je denkt, wat zeg je? Nee, als dat gebeurt, wat mij wel opvalt, en nu nog steeds, is dat die spanning van die engineers aan de pitmuur, als ze bijvoorbeeld een pitstop gaan maken, dan zeggen ze box, this lap. En dan vervolgens weer 3 keer box. Weet je, dat is toch een beetje die wedstrijdspanning van, heb je hem gehoord? Druk dan even op oké, dan krijgen zij ook die bevestiging binnen. Ja, en dan komen die monteurs naar buiten voor die allerbelangrijke pitstop. Als je aandacht wil, 3 keer roepen. Ja. Blijkbaar. Daar je thuis ook, ja. Dit zenden we niet uit. Ja, het is live, dat wordt jammer. Maar goed, innovatie alom. Wat ik ook al merk, ik voel veel meer in dit gesprek de link van topsport en zeker Formule 1 naar dat ondernemerschap. Want je moet altijd bij de banken zijn,
altijd voorop lopen en blijven innoveren. Wederom een mooi voorbeeld. Het ligt helemaal in het zuiden van Limburg, in Kerkrade, oftewel Chevrolet. Ze zetten Chevrolet werkelijk op de kaart met passie, authenticiteit en daarmee bouwen ze echt hun eigen brand. Kijk mee naar een bijzonder bedrijf onder bezielende leiding van een hele bijzondere tweeling. Ja, we zijn een één-eigen tweeling die unieke spijkerbroeken maken, hier in Chevermond. Wat je hier ziet zijn zeer authentieke machines die we ook speciaal gezocht hebben om onze jeans zo authentiek mogelijk in elkaar te zetten. De bedoeling is dat je deze minimaal een half jaar tot een jaar draagt, everyday, voordat je hem gaat wassen. Dus we kunnen met 3 maanden dezelfde broek kopen en over een jaar komen we samen en hebben we toch alle 3 onze eigen broek gecreëerd. Dan gaan we even terug naar de eerste lockdown. Ik weet nog dat we de eerste 5 weken niemand binnenkregen. Nou, waar ze in eerste instantie naar de winkel kwamen, zag je nu dat ze ons gingen supporten door online te kopen. Online zal onze grootste strategie worden. Daar denk ik dat daar ook de meeste groei in zit in de komende jaren. Ja, kijk, wij zijn altijd al gewend om alles samen te doen. Dat is al van kinds af aan. Ja, volgens mij zijn wij nog nooit van het gas afgegaan. Ik zou het niet anders weten en ik zou het niet anders willen. Ja, je moet continu bijsturen, anders vlieg je uit de bocht hè, als je flink gas geeft. Maar vooral zorgen dat je je doel niet uit het oog verliest. Je kunt je familie 1 auto alleen rijden, maar je hebt een heel team nodig om die auto te laten rijden. En ik hoop dat wij straks later een groot team hebben, een mooi team, maar nog steeds een familie is. En ja, het zou te gek zijn als we straks van die kleine clubhuisjes gaan neerzetten in Parijs, in Berlijn, Tokio misschien. Ja, ik zie me zelf een beetje als een concertmeester en de machines zijn de instrumenten. En als ik dat hoor, dat het allemaal lekker tikt, ja, dat is voor mij het ultieme op de dag. Ja. De blauwe rieu. Als je dat doet wat je graag wil doen en je doet het met passie, dan komt het succes vanzelf. Ja, dan zegt een van die mannen, als je doet wat je wil doen, dan komt succes vanzelf. Alsof het zo simpel is, Pascal. Ja, ze kunnen het heel goed brengen, zeg maar. Of ze hebben goede financiering. Huh? Ja, nou, daar mogen we niks over zeggen. Nee, maar zonder gekheid. Dit zijn 2 gepassioneerde ondernemers die een echte puurheid uitstralen. En die keuzes maken en daar ook aan vasthouden. Een spijkerbroek voor het leven. En als je ze hoort, het is een levend product. En dan, je wordt er ook gewoon fan van de manier waarop ze het vertellen en hoe ze het brengen. En een kleine anekdote, ik had een paar maanden geleden had ik een groepje ondernemers uit Zwolle te gast. En toen hebben zij daar een verhaal verteld. En die ondernemers gingen 's middags nog naar de burgemeester en nog naar de gouverneur. En eigenlijk wilden die ondernemers, nadat ze het verhaal van die heren gehoord hadden, de tour omgooien en met de bus naar dat atelier gaan om allemaal een spijkerbroek te kopen. Okay. En dan heb je beleving. Ja, dan snap je het. Maar het is zo authentiek wat ze brengen met z'n tweeën en ze gaan er zo voor. Ja. Maar het is natuurlijk ontzettend knap wat ze doen. Ja, en vasthouden aan iets heel anders. Hè. Eigen productie naar Chevrolet halen, zeg maar. Ze kunnen, dat zeggen ze zelf ook, ze willen een eerlijk product met een eerlijke kostprijs. Ja, dat is dapper om in deze tijden die keuzes te maken. Ja, zeker. Ken je het merk? Nee, ik ken het niet, maar mijn schoonfamilie zit er vol in de mode. Dus die ga ik zeker even aan de man brengen bij hun. Maar wat je zelf al zei, passie, hè, dat straalt er gelijk vanaf. En dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. En het maakt niet uit wat je doet. Hè. Ik bedoel, ik ga 120 dagen per jaar naar de Ziggo Sport Studio. En natuurlijk is het de weg ernaartoe en denk je, ga je weer. Maar het is, als je er eenmaal zit, is het passie. Want je praat over, mijn passie is Formule 1. Dus dan voelt het bijna niet meer als werk. En dat doe ik ook in mijn andere bedrijven. Je moet echt passie hebben. En dan is het, maakt niet uit hoeveel uur je er dan in moet steken. Nee, maar ik kan me ook wel voorstellen dat op het moment dat het dan zwaar weer komt, dat je ook wel eens echt de moed verliest. Hoe ben jij daarmee omgegaan? Ik bedoel, topsport is natuurlijk ook wel, het is je niet altijd van een leien dakje gegaan. Nee, zeker niet. Met tegenslagen. En hoe doe je dat dan? Hoe krabbel je op? Of hoe ga je, dat je denkt, oké, nu een ander pad?
Nou, volgens mij zei het eerder in de uitzending ook wat een tegenslag en inderdaad hoe ga je daarmee om en met name hoe je terugkaatst, dat is het. Hè? Want het is in de Formule 1 en de autosport met name heel zwaar om er te komen. Er zijn maar 20 coureurs in de wereld die Formule 1 mogen rijden. Nou, er zijn honderdduizenden voetballers die ook hun droom hebben waargemaakt als professional. En in de Formule 1 heb je altijd die druk van de volgende kid in town, zeg maar, die wil jouw plekje overnemen. Dus als je dan een keer een weekend minder presteert, wat kan gebeuren, we zijn allemaal mensen, we maken fouten. Een week daarna moet je weer in die auto zitten. Dus wat ik heb geleerd is heel snel dat af te sluiten, het goed te analyseren, die avond nog zelfs, met je team en dingen. En vervolgens weer jezelf motiveren door maandag, dinsdag, woensdag keihard te trainen, 5 uur per dag, gewoon tot gaatje. En weer gewoon die focus op het volgende weekend. Word je daarin begeleid of in getraind in die mentale weerbaarheid? Je leert het wel vanzelf hoor. Want het is, we krijgen natuurlijk ook de media, die kan je maken en breken. Nou, we zagen het bij de teammaat van Max Verstappen afgelopen jaar. Albon die kwam binnen als nieuwe superster. En die had gewoon een verschrikkelijk jaar, een zwaar jaar. En die zag je gewoon kraken. Je zag die schoudertjes hangen. En juist dan moet je zorgen dat je toch wel een beetje je karakter laat zien. En dat je weer een comeback kan maken. Dus dat is key. En dat moet je zelf heel snel leren in Formule 1. Want anders pakt iemand anders je stoeltje. Ja, gewoon doorpakken. En hoe zie je dat? Heb je tips voor een ondernemer? Om die mentale weerbaarheid fit te houden? Of misschien heb jij het, Robert? Hoe doe je dat? Ik denk familie, vrienden is belangrijk. Dat je die rust hebt thuis. Een goed team om je heen. En mensen die je vertrouwt. Waar je dat ook mee wilt delen. Dat je dan zegt van oké, en sommige mensen hebben wel extra aandacht nodig mentaal. En de ander, maar vind iets waar jij je uit laat kleppen. Ik had dat dan met sporten heel erg. Dat ik echt gewoon tot gaatje ging om zo snel mogelijk die berg op te fietsen. En dan was mijn hoofd schoon. En dan kom ik er weer tegenaan. En dat doe ik nu nog steeds. Als ik dan heel druk ben zakelijk, dan moet ik gewoon 's ochtends eventjes naar buiten, een uurtje hardlopen, even het hoofd schoon en dan weer aan de bak. Ja, dan ben je er wel weer. Ja. Zwaar weer is ook op het circuit. Max is daar subliem in. Hè? Je hebt beelden meegenomen dat hij rijdt in de regen in Brazilië. En ik zou wel in de vangrail zitten. Er ging er heel veel de vangrail in die race. Maar voor mij, ik krijg veel de vraag van maar Formule 1 is ook wel saai. Want Lewis Hamilton wint alleen maar. Beste rijder, beste team. Nou, dat is in mijn optiek niet eens zozeer de beste rijder. Statistisch gezien wel. Maar ik zou graag, net als iedereen, Max ook in die auto willen zien. Hij heeft wel het beste materiaal. En je moet het altijd zien als een 80-20 regel. Dus 80%... Zou Max echt de nummer 1 zijn als hij in een andere auto... Ik denk dat hij het Lewis wel heel lastig kan maken. Kijk, Lewis Hamilton is een absolute grootheid. Hè? Ik bedoel, greatest of all time momenteel. 7 titels, 95 overwinningen. Ja, maar hij heeft ook nooit op zijn zang, hè? Hij heeft ook wel een beetje, inderdaad. Dat is wel... dat bij Mercedes nou niet, dat ze die 2 beste rijders bij elkaar zetten? Omdat het in het verleden is gebleken dat het te veel botst. Hè? Ze hadden Hamilton en Alonso ook in een team zitten. Nou, dat werd echt chaos. Maar zou Max het doen? Zou hij naar Mercedes Max durft die uitdaging wel aan. Alleen denk ik dat Hamilton zegt, dat doen we even niet. En dan is het dus lastig voor nieuwe kijkers. Hè. Je zegt het zelf ook, ik ben gaan kijken vanwege Max. Ja, waarom wint hij nou nog niet? En dat is, het materiaal is zeg maar 80% van je succes. En Red Bull heeft nog net niet het hele pakket. Ook omdat ze niet hun eigen motoren fabriceren. Dus afhankelijk zijn van een derde partij. Dat soms een beetje saai is, want dan wordt hij maar derde. Hè. En dat is nog steeds een hele bijzondere prestatie voor een Nederlander. En ik zeg altijd, de regenraces vind ik het mooist. Waarom? Omdat je dan die 80-20 regel overboord kan gooien. Kunnen we ondertussen laten zien. Hè? Ja, en dan komt letterlijk, het talent komt letterlijk bovendrijven. Nou, dat heeft Max laten zien. Dit was 2016, pas in zijn eerste volle seizoen bij Red Bull Racing. Althans toen hij instapte. En het zicht is natuurlijk verschrikkelijk. Hij kwam helemaal van achterin in het veld. Brazilianen zijn natuurlijk heel gepassioneerd. Die zijn allemaal vanwege Senna. Nou, die dachten hier dat ze de reïncarnatie zagen van Senna. Want Max had niet de beste auto. Maar was zo in control over deze race. Soms 2 tot 3 seconden per ronde sneller dan wie dan ook. Hier zie je ook dat hij andere lijnen rijdt. Buitenom, binnendoor. Het maakt hem niet uit. En voor jou, kijk mee. Hij past alles aan op zijn stuur. De rembalans. Hij is non-stop bezig om die auto naar zijn hand te zetten. Dit is een prachtig moment. Hier haalt hij Valtteri Bottas in buitenom. Die reed toen nog in een Williams. Ja. Zoveel meer snelheid, zoveel meer grip. Dat die engineer van Bottas, die ziet dat. En die zegt, moet je ook eens proberen daar in bocht 3. Dus zijn teammaat haalt hij in alsof hij stilstaat. En dat is heel vernederend voor elke andere Formule 1-coureur. Als iemand je zo makkelijk voorbij rijdt en zoveel meer grip vindt op de baan. Want de condities zijn gelijk voor iedereen. Hè? De banden, condities. Wat een risico durf je te nemen, niet? Risico's, maar gecalculeerde risico's. Want je ziet hem nooit een wiel blokkeren. Je ziet hem nooit echt helemaal de controle kwijtraken van die auto. Hij was helemaal in zijn element. Hij durft ook. Hier wordt hij op het gas gezet met bijna 300. Ja, hij remt gewoon een stuk later en zegt, nou, dat is de volgende die ik pak. En dit waren de laatste rondes van de race. Nou komt hij hier, geloof ik, Nico Hülkenberg tegen. Die remt 20 meter te vroeg. Die zit in een ander kampioenschap. Zo voelt dat dan, hè, als je dan wordt ingehaald.
En Sebastian Vettel dan, ook bij Ferrari, natuurlijk zijn vriend. Dat doet hij, vond ik een hele mooie, een dummy noemen we dat. Dus buitenom, maar dan toch last minute naar binnen. Nou, dan zie ik op het puntje van mijn stoel. En met name hier bij het uitkomen van de bocht duwt hij de Duitser nog even het gas op. Zegt hij, dat was nog van vorig weekend. En dit is nogmaals, hij vindt dus grip waar anderen dat niet vinden. En dat is puur natuurlijk talent. Heeft hij te danken ook aan zijn vader die hem dag in dag uit op die kartbaan zette. Weer of geen weer. En een gave ontwikkelen om in de regen zo hard te gaan. Kijk, en hier, het eerste foutje, dat hij dus op die gekleurde lijn komt. Hè, dus je ziet het als een zebrapad, wat heel glad is. Was hij hem bijna kwijt. Ik denk elke andere coureur was daar gespind. Hij niet. En in de laatste bocht komt hij over start-finish als derde. Nou, en die viert dat terecht als een overwinning. Want op dit moment zei iedereen in die paddock van... Die moet ik hebben, deze diamant. Hij kan het verschil dus maken in een auto die wellicht niet de beste is. Maar hij heeft daar absoluut zijn visitekaartje afgegeven. En ik belde Jos na de uitzending om te feliciteren. Ik zei, jeetje man, wat zal je trots zijn op je zoon. Wat een wereldprestatie. Hij zegt, weet je wat hij zei? Hij zegt, kom door mij. Ja, en toen heeft hij hem toegelicht dat hij dus dag in dag uit met zijn zoon op die kartbaan was in Genk. Die heeft geoefend. En dat en weet je, gewoon zijn zoon sliks geven in de regen en kijk maar of je het kan. Weet je, doe je dat met iemand die geen talent heeft. Die staat te grasmaaien. Doen. En prachtig om te zien. Heb je veel contact met ze? Met de familie Verstappen of met het team, met de oud-collega's bij Nou, bij het team wel, bij Red Bull. Ja? Dat is echt wel echt een familie. Nog steeds ook bij Red Bull Nederland veel contact, maar ook bij Red Bull Racing. En met Jos. Kijk, Max is natuurlijk heel druk in de weekenden, dus ik kan dan af en toe even Jos bellen. En dat waardeer ik enorm, dat ze zo daarvoor openstaan. En zij waarderen het weer dat ik het kan overbrengen aan de man, aan de mensen die kijken. Omdat je zelf ook in die auto hebt gezeten, dus je weet... wat er allemaal speelt. Ik had alleen niet hetzelfde talent als Max. Dus ik miste nog wat snelheid. Maar... Dan gaan we dadelijk eens kijken of we bij jou nog wat nieuwtjes kunnen ontfutselen voor het komende seizoen. Maar eerst gaan we naar een lekker stukje muziek met Marjolein Heltjes. Zij is live hier in de studio. We zijn live vanuit Kessel. En eind jaren 70 bestormde dit nummer de hitlijst. En in 93 werd er nog eens dunnetjes over gedaan door Take That. Dus heerlijk dat ze hier is met het nummer Relight My Fire. Marjolein Heltjes. The time till the days when our love was new. Do you remember? No matter what was happening, I was there with you. Well, if we all stand up for what we believe and then eliminate the possibilities, I gotta say I only dream of you. But like a thief in the night, you took away the love that I knew. Oh, yeah. Relight my fire. Your love is my only desire. Relight my fire, 'cause I need your love. Heerlijk, Marjolein. Extra voor jou. Neem ze mee naar huis. De applausjes. Ja, zeker nu. Ja, tot slot, Robert en Pascal. We kijken toch een beetje die toekomst in. Pascal, heb je concrete tips voor ondernemers? Jongens, dit wil ik jullie meegeven. Ja, ik denk dat we er een aantal vanavond gezien hebben. Hè. Durf je eigen race te rijden. Niet in de geëffende paden te zitten, maar ook af en toe een eigen ideale lijn te pakken. Durf ook het stuur om te gooien. Als het echt niet anders kan. En vorm meer een team om je heen. Hè. Dat zien we wel eens bij ondernemers die in de problemen zitten. Ja, die praten toch te laat dan met anderen of zielsverwanten of adviseurs. En dat zou mijn tip ook wel zijn. Formeer dat team om je heen. Kijk goed vooruit. Anticipeer. En dat is voor de mensen die in de hoek zitten waar de klappen vallen. Nogmaals, aan de andere kant zitten er ook heel veel ondernemers die de wind in de zeilen hebben. En die gun ik alle ruimte om ook verder te investeren en te groeien. In een mooi en beter 2022.
Laten we eens hopen dat we een mooie jaar krijgen. Kijk, 21. Ja, 21. Ik vraag me af hoe we hier nog iets heel moois van kunnen maken. Ik heb het gevoel dat de komende maanden toch nog echt even uitzitten wordt. Ja, de komende paar maanden wordt het denk ik op de tanden bijten. Ja, nog even doorpakken met z'n allen. Maar misschien dat gesprek aangaan en probeer te kijken waarin je het misschien... Ik hoop dat we in Q3 bevrijdingsfeesten hebben in heel Nederland. En misschien wel in heel Europa. Dat zeg je wel mooi. Bevrijdingsfeesten. Dat we vieren net zoals in 88... Toen de voetballers zeg maar iets moois deden. Ja. Of in 45. Nou, laten we hopen dat we ergens in de zomer een bevrijdingsfeest, een corona-bevrijdingsfeest hebben. Zijn de rest erbij? Ja. Gasten. Ja, dat. Helemaal goed. Wij zijn er klaar voor, denk ik wel. Ik denk dat we allemaal heel erg naar verlangen. Robert, hoe gaat jouw 2021 eruit zien? Ja, positief ingesteld. Terecht wat je zegt, Pascal, met de bedrijven. Dat zie je ook in de Formule 1. Het is niet zozeer dat je succes kunt kopen. Hè. Dat die teams met de meeste geld, dat die uiteraard winnen. Het gaat om de poppetjes positioneren in je bedrijf of in je organisatie. Dat je ook, en niemand kan alles in zijn eentje doen. Hè. Dus je moet ook kunnen delegeren. En daar geloof ik in. Dat doe ik ook met mijn bedrijven waar ik in participeer. Dat ik luister van wat mist er, wat kan beter. En tegelijkertijd positief zijn. Maar ja, dat moet ook wel een beetje in het karakter zitten. En vind anders iets om het te ontladen dat je wel weer er tegenaan kan. Het is natuurlijk allemaal niet makkelijk met homeschooling, met de kids en de dingen en de afleiding. Maar... Een heleboel borden in de lucht houden. Ja, je moet multitasken. Hè? Net als die mannen in de Formule 1. Dus ik wens iedereen heel veel sterkte en succes daarmee. En vind je passie, vind je doel en op naar een prachtig jaar. Ja, misschien tot slot nog eigenlijk het allerbelangrijkste. Wat voorzie jij een beetje bij Max? Wat gaat hij doen? Volgens mij ergens in maart gaat het weer beginnen. Ja, wel leuk, je bent echt de eerste die dat vraagt. Of hij dit jaar kampioen kan worden. Dus ik licht je graag even toe. Toevallig bij de benzinepomp net nog onderweg hier naartoe. En wordt hij kampioen? Wordt hij kampioen? Ik zeg, jongens, ik heb ook geen glazen bol. Het is een Formule 1. Weet je, de puzzelstukjes moeten echt allemaal op zijn plek vallen. En... Ja, maar Max kan het wel. Max heeft bewezen, maar dat heeft hij prachtig gedaan. Door nu echt dat balletje bij het team neer te leggen. Jongens, ik heb nu meerdere malen laten zien dat ik het kan. Ook met minder materiaal kan ik bijna die Mercedes'en verslaan. Het ligt aan jullie. En dat weet Red Bull ook heel goed. En Honda met name. Die gaan all-in dit jaar. Dat wordt hun laatste jaar in de Formule 1. Dus ik verwacht er eigenlijk wel heel veel van. Het wordt een gekke kalender. Want die is 23 races. Die zijn nu al... Er zijn een paar wijzigingen. Monaco bijvoorbeeld zegt, we weten nog niet zeker of dat wel kan. Een straatcircuit hosten met COVID. Kortom, Zandvoort, natuurlijk heel spannend. Daar ben ik heel nauw betrokken bij. En ik hoop dat echt in september dat het plaats kan vinden. Dat moet wel echt met publiek erbij. Dat is ook het verdienmodel van zo'n race promotor. Dus ja, fingers crossed. En tegelijkertijd allemaal kijken naar Ziggo Sport vanaf eind maart. Ja, het wordt ook nog voor jou spannend. Ja. Spannend jaar wordt het, Pascal. Misschien moeten we hem zo wel zeggen. Ja. Pakken we hem positief. Op een positieve manier. Een beetje spanning. En dan gaan we vooruit kijken. Dank jullie wel. Pascal, ik wens jou heel veel succes dit jaar. Beetje geluk. Veel liefde. Robert, jij ook. Beetje geluk, veel liefde. En u als kijker zeker ook. Ik wens u gewoon een heel goed, gezond 2021. Want vooral die gezondheid, dat hebben we wel gevoeld hoe kwetsbaar die is. En hoe we dan met z'n allen kwetsbaar zijn. Dus laten we die vooral vasthouden. En dan heel hard hopen dat we elkaar heel snel en zeker volgend jaar live mogen ontmoeten. En dan ook weer eens een goede, dikke, lekkere, warme knuffel kunnen geven. We sluiten af met Marjolein. Gelukkig, jij brengt ons veel energie en inspiratie vandaag. Dus samen met Marjolein sluiten we af. Voor u bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. En hier is Marjolein Heltjes met Simply the Best. Called you when I need you, my heart's on fire. You come to me wild and wild. When you come to me, give me everything I need. Give me a lifetime of promises and a world full of dreams. Speak a language of love like you know what it means. And it can be wrong. Take my heart and make it stronger, yeah. You're simply the best. You're better than all the rest. You're better than anyone I've ever met. I'm stuck on your heart.
Don't tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart I see the stars of every night and every day. In your eyes I get lost, I get washed away. Just as long as I'm here in your arms, I could be in no better place. You're simply the best. You're better than all the rest. You're better than anyone, anyone I've ever met. I'm stuck on your heart. I'll hang on every word you say. Don't tear us apart. Baby, I would rather be dead. Each time you're leaving, I'll start losing control. You're running away with my heart and my soul. I can feel you even when I'm alone. Oh, baby, don't let go. We organiseren eigenlijk altijd evenementen. Nu doen we koekjes bakken. Heel wat anders dan wat ik normaal doe. Toen werd e-sport simracing zichtbaar. Volgens mij zijn wij nog nooit van het gas afgegaan. Pitlimit erop en dan kunnen we vol gas. Ik zou het niet anders weten en ik zou het niet anders willen. Uiteindelijk blijven we gewoon staan, in wat voor vorm dan ook.